heb altijd gezegd, als goed jij met werken, dan gewoon die vrijwilligerswerk doen. Ik heb altijd een beetje mantelzorg gedaan. Mijn moeder, mijn vader. En nou goed, het begin van het jaar ben ik goed gezet met werken. Ik had al een plek, ik ben in Durban Posterland. Maar nu op vrijwilligerszorg van Oud-Kerkhof bij. En ja, toen kwam dit dus via Shani. Nou, dat was vanaf dag 1, ja, waar gewoon gewoon. Ja, dus het zelf niet gegeven. Dus het was een beetje een warm nest, of je zeggen dat. Ja, ik ging me douchen. En toen stond ik onder de douche. En toen wou ik dat ding hoger en lager zetten. Met die draaiknop. En die brak af. Ik markeer toch niks aan de uiterlijk als dat ik beperkt ben dat ik een... Nee, dat is gewoon normaal je ego. Nee, heb je al vaak zat gezegd. ik bedoel te zeggen van, dat er zien mensen die zussen dat aan het gezicht. Maar mij zussen toch niks aan het gezicht. En wat dan nog? Wat dan nog? Ja, nou, maakt het niet goed? Nee. Nou dan. Kijk, zie je zijn zo open. En waarom zou ik dan dat tegengesprek of tegenhouden? Nee, dan gaan ze met met en ik weet niet wie dat doet moet ruiken, maar zo ben ik ook, bij wijze van spreken. Dan kan ze het wel afvlokken, maar daar hebben ze hier ook niks aan. Dus ik ben in principe de tuinman, zeg maar, rondom huizen, bij wijze van spreken. Maar je klusjes als je binnen gaat is of waar je het moet schet gedaan hebben, die kan binnenkomen wat ze wilt. Er is altijd gezelligheid troef, er wordt appetit goed gelachen. Het is gewoon leuk hier, echt leuk. Als ze vragen, dan kom je gewoon. Ja, ik voel me hier wat douche, ja. Ja, dat mocht zoals ik weet, ja. En ik doe dat ook hier. Ik vind dat leuk om het te doen voor anderen. Je kunt zien binnen alsof het familie is, of ja, dat is geen vreemde. Dat ze geen vreemde is, dat hoeft ze niet door wijken of mooi te doen. Gelijk als ze binnenkomt, is dat al. Dat is in die PSV aan, anders zie je, hè? Zo hoor je niet de vlag hoog, hè? Nee.